volgens mij duidt dat allemaal op cola en verder geen geestverruimende middelen. De liefde voor muziek. Mogen we even binnenkomen? Zie je dat dan? Karel Hotselmans? Kom in. Bist ik Karel? Ja. Goedemiddag! Goeiedag. Goeiedag! Man, wat ging stik ervoor? Ja, joh, dat moest toch gaan doen en dan we toch. Ja, toch? Ja, nu we er toch zien, mogen we verder komen? Kom in. Maak ik koffie en zo. Hè? Hey man, Hallo. Hoi. Hi. we koesten het... Jo, hadden we het geluid? Ja. Ja? Jong, hoe dik jij die goed in daag op YouTube? Nou ja, iedere dag of zo. Dus 2 of 3 uurtjes of zo, ja, dat mag ik wel op mijn gitaartje, dus dat is mijn 2 ding. tot 3 uur per dag. Ja, ja. Dat klinkt bijna als professioneel muzikant. Nee, ik ben afgekeurd, hè. Ik ben afgekeurd, dus moest ik de oedel opklappen of ze gaat zoeken en wat denk ik wel van eigenlijk. En muziek, dat is het bij mij eigenlijk, dus ja. Pak hem, waar is hem gelopen, de gitaar? Ja, Pak hem er nog eens even bij, Karel. Want dan willen we eigenlijk nog even, hey Jo, dik als muziekliefhebber en muzikant ook. Ik neem aan dat ik ook wel even het geluid goed wil hebben, hè? Ja. Dus een stukje heel even, alstublieft. Ja. Gewoon uit de kop. 10 seconden. Even. Nou ja, maar ik heb een plek voor me even pakken. En Gewoon even zonder een route ertussen. Dat ja. Waarom ben je afgekeurd? Ik heb een bipolair stoornis, heb ik. En dat wil zeggen, nou ja, minstens gemiddeld, zeg maar, ik maak ze goede periodes met in een leven en slechte periodes. En de meeste lui gaat dat als een sinusje zo en dan kan ze me dealen eigenlijk. En bij mij is dat gebleken, zeg maar, dat we, mijn dips die gewoon heel fel naar beneden. En ja, maar ook euforieën. En allebei is niet goed, zeg maar. De beste altijd goed balans eigenlijk. En ja goed, de beste met onderweg is. Dus, ja, muziek. Ik speel heel snelle muziek hier. En dat is ook voor een bepaalde onderwijs in zichzelf. En met muziek kan ik dan een soort reguleren of zoiets. Ze zei van, ik kan ook terug naar mijn rust met eigenlijk. En dat is eigenlijk een goed klap. Dus ja, een stuk bonjering voor de wereld of zoiets. En dat doe ik ook met fotografie of zoiets. Eerder heb ik de natuur, heb ik vogelles gegeven. En ja, ik heb 2 jaar hartinfarct gehad. Dat is 4 jaar of zo. Dus, ja, en nou ja. Dan moest hij weer verder met ik en kreeg ik het last van de bek. Ik koos niet meer fotograferen met zo'n grote lens. En hier wordt het zo als een goed weer is. En wie vandaag ook, dan komt de zon door. En dan geeft ze de natuur in en dan vind je de rust. En ja, dan viel een stuk van me af, gewoon alsof je van de gepikt wordt of zo eigenlijk. En dan moest ik het angst gaan zoeken met zichzelf eigenlijk. En dat is muziek geworden. Dus ja, sommigen kopen zich een motor, zeg maar, als 40 weer. En ik ben nu 45 of zo. En, nou ja, ik ben dan met 4 jaar met gaat rammelen eigenlijk, met gitaartje. Maar begoos met rammelen, wie lang speelt ze al gitaar dan? Ja, 5 nu. Hè. Ah. Dus ja, en altijd met mezelf. Ik ben in een band, dus ja, ik val alleen de buren met lastig daarmee en zo. Hey, maar hier staat een bordje op de gevel. Ja. Karel en Gerry. Gerry, ja. Gerry woont hier ook nog? Ja, die woont er nog, ja, maar die is op het moment niet hier, dus... Oké, maar Gerry is die... Is mijn Inga, ja, mijn vrouw, ja. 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 Dat haalt de scherpe kantjes er vanaf.
Want dan had ze het net over diepe dalen en hoge pieken en zo. Ja. Dus dat zorgt voor, de muziek zorgt een beetje voor de balans. Ja. Dat ze wat meer rust kan vinden. Ik weet nooit wie 's morgens wakker werd als je gaat. Het is wel een lichaam, is het eigenlijk feit hoe hormoonhuishouding plaatsvindt. En dat is het is wel soms weer ik wakker met spanning en zo gaat. En dan is muziek eigenlijk een soort, voor mij een soort meditatie, of je zegt dat zo van, daar ben je heel zijn gedachten ergens mee bezig. En als ik een heel druk innerlijk programma op zich heb, dan is dat heel fijn met snelle noten, omdat de gedachten ook een richting en die gewoon te kunnen vasthouden. En dan af en toe rustige stukken te spelen, zo van hoe ze dan ook, het rustiger van zichzelf, van qua aard wil zeggen. En, of dat ze een keer een laaiing hebt, dat ze dat echt flink en ze even droet kan doen. Dus afhankelijk van die state of mind, zoek bepaalde, want dit was Dire Straits. Ja. Want ik zeg net tegen de lui toes van, ik volg Mark Knopfler dan een beetje persoonlijk, maar dat speelt er tegenwoordig eigenlijk volgens mij liever niet meer. Dat solo. Maar de solo, dat helpt toch wel. Ja, tuurlijk. Want ik was zo helemaal in die comfortzone op dat moment. Hè. Je moest een voorbeeld hebben als je gaat en een paar keer ze doet wat bij zich past of ze gaat. Je speelt Gary Moore of ze gaat Still Got the Blues, dat zijn van mijn dingen, daar ben ik met begonnen eigenlijk. En is gewoon, en dan krijg je eigenlijk in feite les van de beste van de wereld eigenlijk. En dat is chic. Het is wel, die geven ook echt les, op YouTube kan ze echt les krijgen van de beste van de wereld. Of zo. Nu doe ik dat nu sinds kort, hier bij de beste 7 echt ongeveer. Dus wie mag ik vergozen? Moest een inspiratiebron halen. En als ze dan niet met zichzelf verder komt, zo zeg maar, dan moest ze ook durven vragen van, help me eens even verder, wie duist dat, wie pakt zich dat aan? En dat is wel eindig, weet zo. En zo is het dan met Mark dan eigenlijk zo. Ja? Met Mark en met Gary Moore. Ja. En is dat nou een t-shirt van de Eagles wat ze aan is? Nee, het is niks van de Eagles. Het is zomaar een Eagle. Het is geen Eagle, ja. Okay. En dat shirtje wat ze erover is? Ja, het zit dat wel redelijk... Ik geloof de Punisher of zo, dat is het van... Oké, maar het is de speels geen heavy metal of... Ja, Metallica. Okay. Metallica is het wel, en Savatage vind ik wel heel erg chic, en Highway Star en de Deep Purples en... we kennen ons dingen. AC/DC? AC/DC Beatje. Ja. Nou ja, wat schat hè? En die bipolaire stoornis, hoe lang heeft ze dat? Of heeft ze dat eigenlijk altijd in zich gehad? Dus, ik weet niet, dat werd ze in ingedeeld, dus ik heb dat ook aangenomen van de OGS. Dat is toch wel om een 20ste ergens, dan al een paar jaar is het echt ver naar voren gekomen. Dus mijn avise dip wordt toch wel 3 jaar in 1 stuk en goed, dat was wel een heel stuk eigenlijk. Dus wat dat betreft zeg ik sta niet. I'm still alive, zo zeg ik dat wel. Zo smells like Teen Spirits met momenten, weet je wel. En en soms is het wel fear of the dark of zo, hè. Ja. En soms is het vandaag gewoon een vriend van mij, dat is jou. Dus ik denk, stukjes zulten of swing. En in één keer zit ik hier met de camera even die raam. Nou, ik zal dich zeggen, Karel, dich draai ze dich want we woeien dich zoiets midden in die solo en we woeien dich eigenlijk niet storen. Ik zeg tegen die jongens van, ik ga je nog niet aanbellen, want hij zit zo lekker in zijn solo. En dan begin je met dich draai dich en dich zus of stoom en toen leek ze eigenlijk helemaal niet verrast. Maar wat doe ze toen ze ons zo stond? Ja, nog meer erin gaan, ja. Ik vond zeker dat ik in Steve's toestel was. Eigenlijk staat hier nog iemand echt goed geluid. En een vriend van mij zei ook het filmen zo. Hij zei, ik moet dan zeggen, een goede opname als ze het van maken. En in één keer staat Gerry voor de deur, dus ik vind het wel grappig. Maar misschien is dat wel te regelen, een keer een goede opname. Ja? Ja, heel chic. Dus. Ja, ik vind dit, want dit maken we ook niet iedere dag mee, Karel, dat we door een straat rijden en dat we eenmaal in de woonkamer niet alleen gitaar zien spelen, maar ook die ging ze echt, die ging er helemaal voor. Maar nu snap ik het ook. Nu snap ik ook
wat muziek dich brengt. En ja, ik denk dat artiesten zoals Mark Knopfler en die gasten van Metallica natuurlijk ook wel eens dukker mails gekregen hebben en van Lu gehuurd hebben van wat huurmuziek voor andere mensen betekent. Maar ja, als dit iets voor dich brengt, want ik denk dat zich sinds je gitaar is gaan spelen, dat het allemaal het wat makkelijker geworden voor dich? Ja, ik heb best wel, ja, dat deed ik wel heel erg zaken, maar ja, dan zit ze ook heel erg met routine, zoals je. Hier kan ze creatief met zijn en ja, muziek verbindt Lu en zoek zelf ook, ja, ook weer het moois op voor zichzelf. Het is niet een statisch iets, muziek. Dus, en ik doe eigenlijk sinds mijn derde levensjaar of zo muziek. Dus het is ook nog best wel iets wat al heel lang thuis of zo gaat. En het, weet je wel, en dat is het ook. Je moest voor zichzelf, vind je echt aan, zo van, moest in een doon komen met zichzelf. En beseffen dat ze onderweg is best. En dat is met muziek ook best wel. Vroeger wordt heel erg zo van repeteren, zo fouten. En dan heb ze zo'n hele hel stuk in zichzelf. Hoe ze zichzelf afkeurt van, man, wat verdomme alweer die kutfout wat ze maakt. Zei. En dat boeit me allemaal niet meer eigenlijk. Het is meer zo van, ik ben gewoon onderweg. Ik heb een job te doen of ze gaat van. En plezier te maken daarmee. Echt onderweg is hier. En zoveel met dat delen. En dat is het eigenlijk. En dat brengt mezelf ook een stuk mooi iets eigenlijk. Met als ze iets kan schrijven of ze gaat. Ja, dan is dat mijn stukje voor de wereld of ze gaat. En dan heb ik geen publiek, weet wel. Ik ben niet in een groep of dat ik optreden schiet, maar het is toch mijn stukje wat ik geef of zo op de een of andere manier op een dag. Ja, en dat is fijn. Wie worden vandaag 10 publiek? Ja, dat wordt heel fijn. De Hers Os in ieder geval iets. Ik word zenuwachtig. Serieus? Nou, Ja. de Hers Os wat gegeven, dus dank je wel daarvoor. Ja. En nu we toch goed geluid erbij hebben, dan moet ik kiezen waar we mee eindigen. Ja, dan gewoon niet San Papatito. Oké, Santana, we geven dich het podium. Ja. Nou. Wil ik even? Had ik eens mij spelen? Ja. Op zoek naar chaos. We hebben dit gedaan in onderweg, de therapeutische werking van YouTube. Lot gewoon.